Welkom bij Simmer in Friesland. Ja, nog 1 week Simmer in Friesland. En we dachten dat je het mooi prachtig simmer waar vanuit Lippenhuizen. Ja, Lippenhuizen, een dorp dat ik zelf net al te volle van af weet. Behalve dat het tussen Jereveen en Drachtenluid een iets meer dan 1000 inwoners heeft. Maar gelukkig heb ik wat hulp in Rob. Niesje Betten, inwonster van het dorp. Goedemorgen. Goedemorgen. Ja, we hebben al gepraat bij een tramhalte, maar toen ik je rondrieden kan, dan heb je toch spoorrails nodig? De tram is voort. Ja, inderdaad. Ja, die tram die had hier lijn in 1884. Dan koest hier op de Trijenhoek. En dat komt, deze hoek koest 3 kanten uit. De koest naar Gedik, de koest naar Eerste Waarde en de koest naar de Zwerg. En van die 3 kanten gaan ze de Trijenhoek maken. Nou ja, die tram ging later voort, wie net meer rendabel. En nu hebben we dat toch wel een beetje in ere. Hebben we, ja, lietse monumentjes hebben we hier staan. Oeh, denk erom. Ja, je moet even een uurtje hier. Ja, daar is er wel wat plassen. Zo, dat is weer een aardige tippel hierin. Dat is weer een heel eind. Ja, nee, we ronden door het oudste dikje van Lippenhuizen naar de Zwerg. Dat was vroeger de enige dik, terug in de dik, van Lippenhuizen naar de Zwerg koest. Daar moest iedereen doorheen? Iedereen moest erin. Dat koest nog net oren dik, nee, geen asfalt, niks. En dan weer nog net een fietsauto, dat weer een karrespoor. Ja. Nou, het wie net heel erg goed van mijn witte schoen, maar het is het wurg, hè, want we staan nou fantastisch. De heide, Lippenhuizen en de heide, Lippenhuizen en natuur dus. Ja, absoluut. Lippenhuizen staat ik wel bekend om zijn heide. Dit is een enorm grut natuurgebied waar heel veel vlinders vliegen, libelles hebben we hier op protten. Amfibieën, reptielen, vogels, alles leeft hier. Ja, het is hier prachtig. En het is ook zo lekker stil, die rust. Is die rust hier altijd? Ja, nou, meestal is het hier rustig, maar soms spookt het hier wel eens. Het waar is nou momenteel heel onstabiel, deze zomer. Maar we hadden hier vroeger wel eens een tongerbui gehad. En dan fietste de dominee van de Zwerg naar Lippenhuizen. En dan hebben we de troffen door de bliksem. En de leider op dik, kon niks meer. Einde dominee. Helemaal, ja. Dus dat hebben we hier ik wel eens beleefd op de heide. Nou, de spookverhaal hier op de heide. Ik hoop dat onze collega Johanna Brinkman die net in komt. Die heeft heel wat knuffelbaarders bij de eind. Zij is namelijk bij de Skiep. We hadden een Engelstalige hoen. En wij hadden de jagers Engelstalig opgevoed. En away is in het Engels. Dus away, dat is een rugzommerkudde. Dus dat is van 6 naar 12 wat. En de andere kant is kombai. En dat is dus van de andere kant is van 6 ek naar 12 wat. Zo mag het een beetje zien. Zo werkt die hoen. Away. Away. Lie down. Nou ook een rugzom doen. Kombai. Is rugzom. Kombai. Walk. Kombai. Kombai. Stay. Wij zijn wat moderne skipsherders. Dat zijn natuurlijk ook herders op de hei. Dat zijn natuurlijk dat ben ik herders, maar dat zijn dan de echte herders. En we rennen echt de hele dag met een kudde van 250 tot 300 skip. Rennen die ook zo'n heidegebied heen. En wij rennen van plak naar plak in de gemeente. Dat zijn stadsbegrazen nemen wij dat. Een stuk ecologisch beheer natuurlijk deze manier. Een trekker in Meert, natuurlijk hartstikke mooi vlak. Ja, een skip die houdt een iets roege trein over. Maar dat bedoelt de flora en fauna wel overeind. De plantjes, nemen zitjes, mij van hier naar de orensteek. De kikkers en de paarden en de spinnen en alles beeld in leven. Het is natuurlijk een prachtig mooi beroep wat we hebben. Wie wordt mooi waar? Simmer in Friesland. We worden nog mooier. Ja, we hebben nog heel tijd over het verliezen van Lippenhuizen, maar we willen het ook hoe je het doen, hè? En
wilt eigenlijk hebben over iets van trots. En toen zijn we dan met weer hierheen. Ja, dit is dus laatste trots. Hè. We waren heel proud om trots op te wezen. Maar uiteindelijk hebben we dit met z'n allen gerealiseerd. En daar ben we heel trots op. Het is een MFA, toch? Ja, multifunctionele accommodatie heet het dan in het Nederlands. Maar ja, dit is begonnen als sportvereniging Dwarpshoes. Die woonden wel onder één dak met elkaar. En de gemeente zei van, nou nee, daar ben we net zo bot mee hier. Daar hebben we geen centen voor. En er is in omlissende dwarp missen we protten. En toen daar winnen wij het net zo bot mee hier als dwarp. Dus toen zei Squalle van, nou dan willen wij er ik wel bij komen. En uiteindelijk hebben we dus met het Squalle sportverenigingen en Dwarpshoes ben wij het gevecht aangegaan met de gemeente. En het is hier heel wat forten in Ierne, maar uiteindelijk is dit uw trots worden. Je bent vastbieterkes. Als wij ergens een tas niet zetten, dan houden we beet. Ja. Hij ziet er prachtig uit, maar belangrijk, hij zegt koffie. Zeker, we gaan een smakelijk bakje. Moest die in hand komen bij. Nou, op je mooie dwarp dan maar. Ja, dankjewel. Fijn dat je hem er weer. En ik hoop dat iedereen een stukje van Lippenhuizen had. En meestal ben je welkom om even te zien. Nou, ik zal die gastvrijheid voeten dadelijk even testen. Want wij zullen nu naar een van de meest bijzondere huizen, een pianoherberg. Prachtige piano hier in de muziek-pianoherberg. Ja, de naam spreekt misschien vanzelf, maar hoe ben je hem hierbij gekomen, deze naam? De muziekherberg, ja, het is eigenlijk een soort verzameling van het organiseren van concertjes en het zelf spelen en muzikanten uitnodigen en ook lesgeven. Dus ja. En daar komt de herberg, dat zit daar ik wel in? Ja, de herberg is eigenlijk dat de mensen hier welkom zijn. En het is natuurlijk vroeger ook een herberg hier geweest. Prachtige pianomuziek. Maar dit huis is net alleen nog maar een muziekherberg. Het is echt een poppentheater. Ja, want Gitta, ik heb een van de poppen hier bij me. Zat Shannon heks, maar welke heks heb je? Die van Hans en Grietje. Oh, dat is wel een vervelende. Ja, want je hebt hier een prachtig mooi theater. Een poppentheater dus. Ja. En wat vindt de band ervan? Want ze komen hier bij Jim thuis. Hoe werkt het poppentheater? In de tijd dat... Nou ben we 2 hier, dus net in functie, hè. Maar dan is het gewoon een snij meestal. Het is de leukste dag eigenlijk. We kennen Heid en met mij of Paak en Beppes is maar. En dan doen we smees om een oor te draaien. We hebben dus stem bij je verschillende personages. Hoe klinkt zij? Nou, dan maak ik hem wel even op, ja. Nou. Want dat is Langlien. Ik geloof wel 4 hier. Nou, Sjen, had je het nog kennen? Ja? Dan maak ik hem even heen natuurlijk, ja. hè. Want dan wil ik het dat. Oh, jij daar. Kom toch eens even binnen. Ja. Oh, heerlijk, heerlijk. Dat wordt morgen een fijn mijnmaaltje. En dan hebben we hier de grotere ruimte, de herbergruimte. En nou, er zitten elementen die van vroeger. En dat is eigenlijk de belangrijkste. Dat is de tapkast West. Tapdrank, dat is het belangrijkste. Ja, maar ja, echt nou daarin inschenken, dat is wat moeilijk. Want er mist dus hier een lietstikje. De tapkast. Nou, dat is eigenlijk wat ik weet. Ja, ik vertel het maar zo naai, maar zij had het wist. Lippenhuizen, een dorp met cultuur, natuur en een heel soort skiernis. Maar hier het waar natuurlijk ik wel heel erg mooi, maar ik zie, het is gewoon simmer in Friesland.